Het is jest en het blijft voorlopig ook jest. En dan heb ik het natuurlijk ook over het waar. Ja, en het wordt weer stevig, er weer een protte bewolking. En de komende dagen wiert. Het wordt een wierte boel. Maar in het weekend is er ook een nieuwe stormdepressie. Die laat sneeuwt een beetje nog bij Ierland en sneeuwt een beetje bij Noord-Denemarken. Die stormdepressie kan dus van sneeuw op sneeuw wel een storm brengen in het kust-en-waardgebied. Met name daar, maar misschien ook wel zware storm. Dichterbij, joen en vannacht. Bij tijden rein, licht rein, soms heeft het rein een buiig karakter, kan het dus stevig reinen en de temperaturen zijn 9 of 10 graden. De wind uit zuid-zuidwest en die is matig en krachtig, de krachtige wind in het kust- en waardgebied. Morgen, een dag met bewolking, een dag met eerst nog wel wat droge perioden, denk ik. Later in de middag in de joentijd in de nacht reint het stevig en de temperaturen morgen 13 of 14 graden. De wind nog altijd uit zuid-zuidwest, matig en krachtig. De krachtige wind natuurlijk in de kustgebieden en op de eilanden en de matige wind verderop de provincie. Terug naar het fruitsjoch. Sneeuw, droge perioden, later weer rein en een buiig karakter in de joentijd en in de nacht. Hoe daar een matige en krachtige wind en hoe daar zo'n 12 graden. In de joentijd, in de nacht van sneeuw op sneeuw, komen ze op storm of zware storm in het kust- en waardgebied. Maar daar kom ik nog wel op waarom deze weekend. En dan op de sneeuw, eerst nog die kracht 9 in het kust- en waardgebied, later bekomt het. En we hebben sneeuw zo'n 11 graden, maar een aantal buien komen ze op Dienststeden en Tonger. Op maandag betekent wat rein en een temperatuur om bij de 10 graden heen. We maken hem aan, maar weer even in het waarschuwen.